Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je het mij omdenken van het Nog Niet Dood Festival met Jan Kobe Seuninga en de gemoederen. The Story of Solution, maar dan in Wergeer en dichtster Gabrielle Terpstra. Maar haar naar je bundel. Het valt me op dat de meesten in mijn groep op de schreeuwersvakskwallen en meest wat vooruit vreemd binnen. Ik jij nou ook weer in sissen. Sint-Wurg kerst als vrouw net meer alleen nog reizigen. Vooral net in net westers kolon. Ik denk om mijn solo reizen en hoe ik me viel in moslimland. Spoiler. Veiliger als in het mij drank terug wekken westen. Meest beziek ik nieuwsgierig te wezen en vreeg je waarom de meesten zou denken. Het is ook wel grappig. Maar wat me weer aan het leidje brengt, is haar impeteer over drugs. Sint-Wurg broeken ze zelfs drugs op het platteland. Jerkie en Sissen. Ik weet dat het in een stad wordt, maar nou ook al in een dwarpen. En wat kost straks al net? Zou nergens geld voor, maar wel voor dure drugs. Nee, drugs binnen krijgt heel goed cape, zei ten oor. Het is maar €3 voor een piltje en dan kerst een heel festival terug. Ik fiets aan parteer vaak wel machtig en ik heb mijn leidje haast net inhouden. Oh, tussen de oren verbjusteren. Nou, het Sint-Wurg giet het maar mal. Ik voel zelfs al lied slufke in de auto. En net een van ons bern wist er wat van zelfs. Ik had er weer iets voor me. Ooit mijn eerste lintje op het platteland, de pillen en de pep, de prijs voor goeie kook oor omke heen. Dat ik de beste kook eerhoorn ha. Dat wie een wier godvader eftig tafereel, mijn omke heen die ter als de godvader efter een krut bureau ziet. Hij ziet er live kook te verpatsen in lietse putjes. Wielst er zelf aan inwaai, snuifde van het gwot. Oké, zei dus docent. Ik hoor meer van downers. Ik steen al strak van een bakje koffie. Ik ben benieuwd of hij dit alle gerekken hield. Wie matte je het schreeuwen oor een lokkig oortinken uit de tijd dat we nog heel lied zwieden. Maar ik kan niet lokkigs betinken. Sint-Wurg is alles beter. Johnny was a rebel child, way before his time. In and out of home by detention centers from the age of 9. By 30th, 18th birthday, West Johnny made himself a solemn oath. And he went and told the girlfriend Sally he's got a plan for them both. I had another one, it's good conversations. So people talk and talk and talk. Girl, we can make a lifetime. Or we can take a walk. What do I always say? Just run away, run away, run away. Run away, run away, run away. And she said, Johnny, don't you know that you never let me leave my home? Oh no, boy. So if you gotta go, you have to do it by your own, just by your tiny little self. And she said, girl, don't you know I've got a plan, so we can never win. But I ain't never been a loser, baby, and I've been never giving in. You see, I had another one, it's good conversation, so people talk and talk and talk. Girl, we can wait a lifetime, or we can take a walk. What do I always say? Just run away, run away, run away.
Ja, wat een mooi begin van deze aflevering van Noorwien. Nogmaals, leuk dat je erbij bent. Straks praten we even met Gabrielle Terpstra over haar bundel. We hebben super alleen met het gedicht van Jet H. We doen nog meer. Nou, in ieder geval een heel soort gasten, muzikale gasten hier. Over van alle handen muzikale projecten. En onder andere deze, want ja, je moet wel denken, dat nummer komt niet ergens bekend voor. Ja, dat klopt. Het komt van een verneemde band. Van origine uit Greensland, dat heet Solution. Ja, dan komen ineens maar al je werkgeerste muzikanten hier in de studio te lonen. Jan Tiesma, ik begin even met jou. Ja. Lees het eerst maar even uit. Hoe komt Solution in werken? Hoe komt werken bij Solution? Nou, we doen in werken wel vaak een protte muzikale dingen. Ik moet theater erbij en zo. En het goons al een periode. We zo'n eigenlijk is iets maar Solution. Waarom? Nou, er zitten best wel wat leefhouders in werken. En het is natuurlijk fantastische, goede muziek. En het is een mooi verhaal erachter. En het is... de tragiek ervan super, kist voor zeggen. Dus ja. En zo is het begonnen. Ja. Maar ja, dan maak je er nog een hele vaststelling op schreeuwen. Ja, dat is weer. Nou ja, daar hebben we wel een beetje ervaring mee. Maar het is hartstikke 4 hoe 2 weken dan komen de vaststellingen. Zit alles er al in, of nee. Maar het meeste wel. Ja, muzikaal zeker, want het klonk al fantastisch trouwens. Even dit kwaad, Solution, de band. Iedereen had er op een bepaalde leeftijd wel eens een keer van jet. We kennen sommige hits ook wel degelijk. Wat is het verhaal? Het verhaal is een Grijnse band, studentenbandje eigenlijk. Sloeg best on in Grijns in elk geval. En binnen alle Nederlandse clubs was een beetje alwest. Toen jeerde Elton John iets van hun. En toen ben ze naar Engeland gegaan om daar 2 albums op te nemen. Ze waren helemaal in de Wattenline enzovoort. Maar uiteindelijk bleun de echte tropbraak. Die bleun toch een beetje uit. Dus uiteindelijk ben ik naar Nederland weer om. Nou, toen heb ik It's Only Just Begun opname. Als ironische titel eigenlijk van... het is dan maar krijg begonnen. Toen ben ze weer naar het Grijnse platteland gegaan om daar in de studio in te doeken. Toen ben er nog 2 albums kwamen. En toen vonden ze het wel oké. Toen ben ze stoppen. Ja. Wat is de tragiek van het verhaal? Waar schuurt het? Ja, vooral het feit dat ze van alles proberen om eigenlijk wel echt trot te breken. En dat het nooit slag is. En daar kwam heel iets wel weer tussen. Dan moesten de man weer in militaire dienst. Nou, er is weer een komen en gaan van bassisten op een bepaald moment in en naar de oren. En dus sowieso tragisch dat Willem Ennis ik verstoren is. En dat is waarschijnlijk ook de reden dat er nooit weer een Solution-reunie commercieel. Dus dat doen wij dan nog een beetje. Ja. Dat in Wergen. En dan ga je een paar muzikanten bij elkaar. Wist u een beetje een Solution-fan, liefhebber? Eerlijk gezegd, het enige wat ik hoorde is It's Only Just Begun. En voor de rest kon ik het helemaal niet. Ik zei ook volmoedig ja. En toen hoorde ik het. Ik denk, nou, daar hebben we mooie klauwen aan. Maar goed, het is wel een mooie uitdaging. Ja, heel mooi. Nou, en een bijzonder verhaal. En een bijzonder muziekverhaal. Absoluut, ja. Het is gewoon een beetje het klassiek, hè? Jongens van het platteland. En dat bol internationaal. Dat gaat ook een beetje internationaal. Ja, en dat het dan in Friesland is, dat vind ik dan ook wel weer fijn. Ja. Groningen-Friesland is ook een heel verhaal natuurlijk. Maar nee, ik ben er heel blij mee dat ik meedoe in die zin, ja. En met mooie nummers om te spelen? Het zijn hele mooie nummers om te spelen. Je doet er ook 200% je best voor. En nee, ik ben er heel blij mee. Goeie muziek zin. Ja, geweldige muziek, ja. Hoe is het om te zingen? Nou, bij mij ging het eigenlijk andersom als bij Willem. Ik dacht eerst maar eens even luisteren welke muziek Jan nou eigenlijk bedoelt. Dus ik had het eerst eens even geluisterd. Maar YouTube, Spotify. Ja. En toen dacht ik, Empty Faces, dat ken ik ergens van. Dus die kende ik wel. Dus zo ben ik verder gaan luisteren. En toen dacht ik, dit is hartstikke leuk eigenlijk om voor te zingen. Dus ja, de backings, dat is hartstikke leuk. Ja, heel leuk om te doen. Moeilijke partijen of valt het aan? Goed te doen. Ja, Jan die is altijd heel keurig met alles goed voor ons klaarzetten en uitleggen. En, dat scheelt de helft. Ja, precies. Ja. Hoe zit het met de leadzang? Nou, ik vond het best wel dreig eigenlijk. Hè? In het begin even. Nou, ik zei, dat kost wel even wat moeite. Ja, nou, dat is ik zo. Ik heb... toen voor het eerst dat van Jan kreeg, toen heb ik eerst even luisteren. Ik denk, ik maak even zien dat ik dit wel heel ken qua hechten. Want het is best wel heel hege nummers. Maar echt heel leuk om te doen. Het zei Leonie ook al zo uit. Dat Jan, die levert altijd alles helemaal perfect om. Dus mooi, we wisten precies wat het was. Dus. Was het alleen een jongen of was ik nog een...
Een theatrale rol? Nee, net ook wit deze keer. Ik heb van mij alleen maar jongen. Ja, dat is best wel heel laat. Ja, precies, ja. Hoe 2 weken jij ik nog krijg. Dus Ja, wist ik wel. ja, dat wist het eigenlijk. Nee, dat wist ik wel, Ja, ja. een beetje de zenuwen. Dat komt nog wel, denk ik. Ja. Ja, maar die première komt op een gegeven moment dichterbij. Ja, precies. Dan wordt het heel spannend. Ja. Hoeveel nummers doe je nou eigenlijk in totaal? Jan, ik... Stukken wat? Hoeveel doen wij? Nog een? Ja, helemaal rijden door de bak dus. Nog een stuk. Klopt. Moeten we nog even goed oefenen. Ja, kom maar goed, kom maar. Het verhaal. Doe je maar alleen de nummers, theatraal, speel je hem nog iets? Hoe zit het? We beginnen met een theatraal gedeelte van pak wel een uren. En dan hebben we skoft. Dan moet iedereen een biertje als je stoel kan nemen. En dan krijgen we eigenlijk een heel orengedeelte. Dan je het Wouter Wessels, een redelijk bekende journalist en solution fan. Die het eigenlijk verhalen, anekdotes vertellen over Solution. En tussen spelen wij weer een aantal orennummers die we dan net spelen. En ik een paar herhellingen, maar dan in een beetje een oorjasje soms. En in dat pad komen er gasten langs, is de bedoeling. Net alleen een werkgeestergasten, maar kan ik zeggen dat er een paar oud Solution meestal langskomen. Waarvan minimaal ik een nummer mooi dacht. Dat is fantastisch, man. Ja. Dus dat cirkeltje toch een beetje rond, hè? Vinden wij wel. Ja. Bijzonder. Ja, dat is het ik. Ja. Hoeveel vaststelling doe je me eigenlijk? Treien. Ja. Al hier in de Bittler? Al hier in de Bittler. Was de datum weten? Ja. Vreed 18, sneun, jontje en 29. En dat is medisch. Goed. En altijd klaar is, dan gaan we het verhaal, de anekdotes, maar ook de muziek van een fantastische band. Wergeer en Solution binnen dan definitief Melk of Verbong. Maar Safir is het dus nog net. We gaan ze eerst nog live in de studio. Dit is het dus. Solution. She just smiled and gently calms my blood. That girls are no good for you. At least they never were for me. They bring only sadness. They seem to drag on sorrow. There is no bright tomorrow. Never have your own black bird.
Het verhaal van Solution, ja, verneem de band dus uit Greensloon. Uit het echt wel vierde verliezen. Maar goed, vertelt in werkje dus onderhand van 3 vaststellings. Nou, een verhaal en ik nog geweldige muzikanten. Dus ja, die combinatie, ik zou zeggen, net stinnen, maar erheen. Aan ze het verhaal van de tweede editie van het Nog Niet Dood Festival. Met Jan Kobus Seuninga. Die had wat gasten bij mijn naam. En hij doet het verhaal straks echt nog even. We zullen uitgebreid houden over metal en een platenbeurs. Want er is een metalprogramma bij een lokale omroep. Dat bestaat 4 en ze is in de Westreen een feestje om vieren. Dus nou, bloe lekker heen. We gaan eerst even praten over deze bundel. Wij jedden haar superkrekel even met een van de gedichten die hierin staat. Gabrielle Terpstra. Een mooie bundel. Het is de eerste die ze uitgebracht had. Met de titel Tjinwurg is alles beter. Gabrielle, we kennen elkaar al een tijdje. Had ooit stage rond bij dit programma. Ja, inderdaad. Maar nou, Tjinwurg, best fulltime aan het schreeuwen eigenlijk? Of best met verschillende dingen bezig? Ik ben wel fulltime aan het schreeuwen, ja. Net 5 dagen in de week, maar wel 4 uur of zo. Hoe zoals jezelf? Dichter, spoken word artiest? Of is het nog breder? Ja, ik denk wel breder. Ik zag mezelf meer als schreeuwer en artiest. Ja. Maar net al meer spoken word. Nee. Want dat is alles uit de hol en dat is niks voor mij. Maar is het gewoon uit een boekje doen? Ja. Bundel in ieder geval. Ja, even over de bundel beginnen. Dus even de verhaal erin nog even bespreken. Maar wat is dit voor project voor die West? Nou, dit is eigenlijk het werk dat ik terug die jaren heen maken ha. Wat voor mij symbool is dit ook voor de reis die ik maken ha. En ja, dit is het eindproduct van al het werk wat ik in deze jaren, ik denk 4 jaar als dichter maken ha. Tenminste het beste. En ja, dat is uitjoen. Ja, wat opvallend is, om het begin van de bundel, dan bedankt alvast een aantal mensen die thuisbracht hadden. Ja. Kun je dat eens uitlezen? Wat jij mij bedoelst? Jawel. Deze bundel zit voor mij ook wel voor thuiskomen, zeg maar in de Friese taal. Daar had ik toen een heel project van die vorige jaar mij in A studeren. En dat gaat over thuiskomen in die zelf en in die taal, zeg maar, om opnieuw weer de Friese taal te gebruiken. Want dat was voor mij wel moeilijk om te doen, omdat ik eerst het Fries een beetje statig vond. En nou ja, mijn familie praat wel Fries, maar ik vond het cooler om Nederlands te praten. En ik zette me heel wat uit in het Fries. Wie in de eerste gedicht, denk je, in het Nederlands? Ja, maar een van de eerste werk was Fries, omdat het een oerzetting wie van Jantjes Blues van Cornelis Vreeswijk, die ik toen in het Fries vertaalde. Dat vond ik heel leuk. En toen ontstond eigenlijk in de leefde weer opnieuw. Van, het Fries is toch wel... ik kerste zelf mij wel wat het worst is, maar want in de Friese poëzie wie het altijd wel, vond ik het een beetje dreig en moeilijk te begrijpen voor mij als poëzie noob toen nog. Maar dat is mij die jaren gewoon gegroeid. Ja, en wat ik nog betocht van de nieuwe generatie schreeuwers. Ja. Dan moest hij zelf ook een soort van vrijheid, dat dichtje, om die eigen stijl erin te zetten en het Fries te broeken op de moderne wijze, zeg maar. Dat thuisbrengen, dat ik mensen die het zelfvertrouwen, jongen, en de veiligheid om creatief te wezen. Ja, zeker. Die me echt stimuleerde om gewoon mijn eigen taal te broeken. Want bijvoorbeeld Lubbert-Jan de Vries zit erin. Nou, die weer toevallig 2 weken alleen maar zijn gedichten. Maar die zei het altijd van, de must in holle harde, this is who I am and this is what I do. En dat probeer ik heel wat na te leven. Van, dit is gewoon mijn taal en dit is hoe ik poëzie zocht. En zo wil ik het broeken. Ja. Is dat ook een lange route voor die weg om die zelf te worden eigenlijk? Ja, sowieso in het libben wel. Maar in dat poëzie... is wel een beetje met libben wrakselen, leef eerlijk bij. Ja, dat sowieso. Maar dat is nou... langzamerhand komt het steeds meer on-track, het libben, zeg maar. En daar is dit bundel natuurlijk wel een resultaat van. Ja, hoe grap je de stap om er een bundel van te maken? Ik bedoel, hij heeft natuurlijk alle gedichten op een gegeven moment. En die publiceert of net. En het maar om het al je te sammelen in zo'n prachtig boekje. Ja, dat is elke keer een lied stapjes is. Maar ik begon ooit mijn gedicht schreeuwen en dan een keer een gedicht voordragen. En dan aan het begin zou ik echt naar denken van, ik maak hier een bundel van. Omdat ik dacht van, dat zou ik nooit kennen of zo. Maar er komt steeds een stapje bij, is maar in het professionele leven. Waarvan ik denk van, nou ben ik er wel klaar voor om een bundel te maken. Ja, daar is het uitgebracht bij Hispel. Dat is echt een uitjouwerij. Ja. Wie dat nog een ziektocht om een uitjouwer te vinden? Nee, net echt. Want heel soort mensen die ik ken zitten eigenlijk bij Hispel. Dus ik gewoon vregen aan Pieter van Hispel van, maar kijk, bij die wat uitjouwen. En zei hij, ja, tuurlijk, stuur maar wat op. Kom maar op. Dus dat is ook heel makkelijk eigenlijk. Ja.
Dus dat is wel noffelijk. Daar had ik wel klok mee aan. Ja, maar goed, en dan zes van alles in het werk. Want dan had hij alleen te krijgen mijn uitjouwer. Maar dan moet ik nog een mooie opmaak komen. Dan moeten illustraties komen. Ja, Van waar ben je eigenlijk? De illustraties ben van Sietske Harkema. Hoe best bij Ton Lonekan? Nou, die ken ik al heel lang. En nou ja, zij illustreert ik al heel lang. Zij illustreert ik al zijn bennenboek en dat soort dingen. Dus, nou ja, en zij is een vriendin van mij. Dus dat weer een makkelijke keuze. Dat ik dacht van, oh, misschien kennen we wel eens gearwerkje om iets te maken. En ik vind de illustraties heel mooi worden. Ja. Dus ja, zij woe dat wel. En dat had ze toen die. En ik had gewoon een paar woorden doen van... oh, zo is dit wel het wan. En dan had zij er beeld om doen. Ja, al bij al een heel project. Ja, En heel zeker, geregeld, ja. heel Ja. georganiseerd. Ja, inderdaad. Ja, klopt. Maar had hij een redactie pleegt op 10 gedichten nog? Had het Ja, in zeker. nice jongen? Ja, dat gebeurt sowieso als het bij uit jou komt. Maar nou ja, Lubbert-Jan de Vries had dus heel het begin nice doen. Want nou, ik vind het zelf soms best wel dreig om goed Fries te schreeuwen. Maar nou ja, hij had het gewoon nice doen. En later via de uitjouwerij had Matje de Jong nog de laatste redactie doen. Dus dat is wel beter. Ja, want misschien er is een officieel soort Friesk. Ja, Maar in de wereld van de dichters best natuurlijk zo vrijheid maar kind. ja, maar het moet wel goed speld worden vanzelfs. Ja, precies. Dat boest dus net. Van de Nee. maar spelfout in de comments, maar de Nee. boert. Ja, vanzelfs. Ja. Of shot het er net uit in. En ja, wat bent gedichten, liedse verhaaltjes. Ja, gedichten, Maar het verhalen. is uit het leven gegrepen. Ja, de meeste sissen. Nou, een titel was kijk hier, is bijvoorbeeld Gisbert Japix. Ja. Is zo'n naam, dat is toch een begrip in de wereld van de Friese taal. Een hele belangrijke trouwens, ook, uit het verliezen. Broekt hij dan mee opzet zin of rinst het zin hoe? Hoe komt dat bij? De titels zijn allegaar strutnamen. Nou, net allegaar trouwens, maar voor 80%. Binnen strutnamen waar het gedicht schreeuwen is... of waar bijvoorbeeld sommige gedichten gaan over de vervelende ex of zo. Dan gaat het over waar die ex wengt of zijn mem of zo. Ja. Dus ja, en de Gisbert Japix, dat is ook een gedicht. Dat gaat over Gisbert Japix. Of dat is eigenlijk een moderne oorzetting van het gedicht Wobbelke. Ja. Of het lied Wobbelke van Gisbert Japix. En daar had ik dat in een modern joske stutsen. Maar schreeuwen, is dat iets wat je elke dag dwaan was? Met taal bezig, met woorden. En om bijvoorbeeld die gevoel, die dij, mij ja. Nou, dat net, maar ik vind het wel heel noffelijk om vol te schreeuwen. Ik heb bijvoorbeeld laatst in Brussel voor transpoëzie. Toen ik uitvaardige voor de provincie Friesland. En toen gingen we live op strutten gedichten schreeuwen van mensen die het zien kwamen. En dat vind ik gewoon geweldig. En dan viel ik echt helemaal van, dat is echt wat mij het gelukkigst maakt. Ja. Om lekker te schreeuwen. Het is gewoon iets wat ik vooral heel leuk vind. En, nou ja, en die indrukken dus te vertalen. Het was het George, wat mij maakt. Ja, inderdaad. Ja, dat is dat zit ik natuurlijk heel veel in de bundel. Om een beetje de dingen die ik zag inderdaad te vertalen naar teksten. Ja. Een bundel, podcast, rent hij nog? Ja, zeker. Ja. Gabriel en Arjan bedoelen het net verkeerd. Ja, dan becommentariëren je je eigen leven wat en het leven en de cultuur en wat je mij mag halen. Ja. En daarna is nog een productdrokte? Ja, ik schreeuw nog voor het tijdschrift Chill. Het Bennett-tijdschrift, dat is eigenlijk heel leuk om te doen. En voor de mannen. En ik zit in de redactie bij de NSAF. Dus ja, ik had er wel gewoon drok. Klinkt als een drok leven, ja. Ja. Is dit het voorlopig even of zit dat te denken om een tweede bundel? Ik zit altijd in gewoon een tweede bundel en ik gewoon een roman. Ja. Dus nou ja, ik hoop dat ik dit hier een roman schreeuwen kan. Maar dat is best wel dreig. Ik dacht, toen ik daar aan begon van, roman schreeuwen, dat dacht ik even. Maar dat is toch wel heel veel werk. Toch weer een vak apart, hè? Ja, een heel vak apart, ja. Dus ik ben benieuwd. En nog altijd wel in het Fries? Ja. Ja, ik denk dat ik gewoon in het Fries bezig blijf. Nou, dat komt maar bij. Best. Wel lid gaan nog net los, want ze doet nog een pikje dicht hier in deze aflevering van Noorderwien. De bundel, hoe is die te verkrijgen? Met die online of met die ergens in de winkel lezen? Afoek en online via hispel.nl. Ja. Of als het me kerst, dan kerst mij een berichtje sturen. Gabrielle Terpstra. Nogmaals, Tjimurg is alles beter. De bundel die ze uitbracht had mij een spetterende presentatie trouwens de week bij. Dat weer hartstikke leuk. Ja, mooie verhalen, gedichten op een fantastische manier skreun. Straks toch meer uit deze bundel. Wij gaan weer terug met een optreden van de gemoederen. Dat had dus weer te krijgen met Jan Kobus Seuninga. Die hoort zich ook wel bij mij poëzie dwanen, maar ook bij muziek. Maar dat Jervaas is in ieder geval. Dit is live in Noorderwien.
Ik loop maar wat in de stad, in het rond, met mijn hond. Nou ik nog van het zonnetje geniet. Kleine Fik, lekker dik, loopt gedwee met me mee. Ik kijk naar alle hondjes die hij ziet. Maar waar heb ik dat nu aan te danken? Dat mijn kleine hond zo luid gaat janken. Ik voel een ruk, touwtje stuk, hondje weg, wat een pech. Oh, ik kan wel huilen van verdriet. Oh, houd de dief, houd de dief, houd de dief. Want hij is dan mijn lieve kleine Fikkie. Houd de dief, houd de dief, houd de dief. Het is een lange kerel met een sikkie. Foei, wat een gemene vent. Nergens zie ik een agent. Oh, houd de dief, houd de dief, houd de dief. Want hij is dan mijn lieve kleine Fikkie. Ook in, steeg je in, op een draf, damrak af. Gut, die vent loopt als een kampioen. Ik zie hem in de tram bij Centraal aan de halen. Is daar werkelijk echt niks aan te doen. Met lijn 22 naar het IJveer. Dat heb ik weer, dat overkomt nou mij weer. Met mijn hond stevend hij langs het ei, zo naar de pont. Geef die kerel, geef hem van katoen, kom op! En houd de dief, houd de dief, houd de dief. Want hij is toch mijn lieve kleine Fikkie. Houd de dief, houd de dief, houd de dief. Het is een lange kerel met een sikkie. Foei, wat een gemene vent. Nergens zie ik een agent. Oh, houd de dief, houd de dief, houd de dief. Want hij is toch mijn lieve kleine Fikkie. Want hij is toch mijn lieve kleine Fikkie. Want hij is toch mijn lieve kleine Fikkie. Fikkie. En dat op dierendag, jongens. Mijn telefoon lees ik geen moment meer voort. Mijn knapste Wobbejan, mijn hotste Wobbejan, mijn cuteste Wobbejan, jou met die wut. In gedachten lees ik maar die in het heer, mijn liefste, toen nou dan, o liefste, toen nou dan, mijn liefste, toen nou dan. Dus kam je met die. Left on read, waarom stuurt mij nou nooit waarom? App stuurt naar Wobbejan, gif stuurt naar Wobbejan, nude stuurt naar Wobbejan. Viel me zo dom. Als trok is mij ghosten, dan draai ik stadig terug. Of ik word stekkenblien, of ik word opnaamshaal, of ik word speakergek, just om me nog. B enkeld, voor die leefde, joeg ik me bleed. App me nou levenskot, app me nou zwierte skot, app me nou hietste skot, of ik ben niet. Mooie versjes, ja, maar een verhaal, dat mag ik maar even bij zitten. Het komt van de gemoederen, Tim en Arno, en zij binnen te gast, en ik liet maar weer even zien, op dit festival. En dan geven we jullie het speciaal omtinken onjaan. Net voor de eerste keer overigens, want nog niet dood. Maar als centrale figuur de man die je naast me zit, Jan Kobus Seuninger. Geraan zegt nou even bij de gemoederen optreden. Dit is de derde keer, denk ik, hè? Klopt, de derde keer, ja. Hoe ooit begonnen met het Nog Niet Dood Festival? Ik had een liedje, Jora van der Sloot is nog niet dood. En daar staat de mooie titel Nog Niet Dood. En denk ik, het zijn toch wel redelijk wat artiesten die, ondanks dat ze enigszins op leeftijd komen, toch wel steeds nieuwe dingen doen. Is dat ook een beetje de leidraad in Waast Uitnoegers? Ja, over het algemeen zijn ze wat ouder of ze moeten een hele slechte levensstijl hebben, dan mogen ze eerder komen. Ja, precies, ja. Dus. Waarschijnlijk is de 80 net. Nee, daarom. Nou, we hebben nog geen 80-jarige gehad, hoor. Ik weet eigenlijk niet wie de oudste is dat nog toe. Misschien Melvin van Eldik. Maar die leeft ook nog. Dus, van het Redken in Neushoorn. Dus een speciaal Nog Niet Dood festival. Hartstikke leuke insteek natuurlijk. En doe kisten staren jongens. Dat in heel wat muzikanten. Maar ben al wat muzikale vrienden vandaag? Ja, de meeste hebben er wel enigszins contact mee. Dus ik heb ze wel een keer zien opgetreden en mee gesproken. Maar de meeste... in het begin waren vooral heel veel muzikale vrienden, maar nu ook een aantal van buiten de provincie. Tim die zie ik nu voor het eerst, hoor. Dus ja. Waar komt er meer? Katie en de Good for Nothing Boys. Nou ja, daar zit ook iemand in die ik al meer dan 40 jaar meemaak. Bij Sietse van Essen, hè? Sietse van Essen, ja. Wie hebben we nog meer? Even kijken. Joost Dijkema. Ja, die is nog wel wat jonger, maar die speelt allemaal hele oude muziek. Die speelt even Michael Chapman die avond alleen maar, geloof ik. En echt een fantastische
gitarist ook, fingerpicking. Ja, fingerpicking, hè, nemen ze dat. Ja, geweldige techniek had hij. Waar komt er dan meer? Ja, jezelf toekspelen? De gemoederen? Ja, ik speel vooral. Ik speel alleen maar nummers van mijn nieuwe album. Jan Kobus voor de eeuwigheid. Dat past toch ook wel bij het thema. En dan hebben we Arnold Veeman. En dat is op zich wel grappig. Die speelde voor met zijn moeder in een bandje. Pieterburen Overlast. En die was daar toen ooit drummer. En dat bandje vond ons, dat is mijn pick-me, vond ons zo fantastisch. Hij had ook een kutpiel nagebouwd en zo. En die ga ik daar dan ook nog even bij één nummer van hem gebruiken. Nou ja, speel het zelf natuurlijk. In combinatie ook met al die artiesten. Ja, ook met de gemoederen in ieder geval. En met Katie en de Good for Nothing Boys. En de andere twee waarschijnlijk ook, maar dan moeten we nog even voor oefenen. Ja. Tenno net z'n 4. Zijn toch vast in agenda trouwens, Neushoorn. 11 oktober. Door net heel lang meer trouwens, wat dat betreft. Nou, neem het zelf alleen, want ik moet natuurlijk wel even vragen. U bent nog niet dood, dus met andere woorden, creatief nog steeds heel erg in het leven. Ja. Wat binnen plannen? Wat komt er al hier? Maar er komt een album dus. Er komt een album, ja, die zou eigenlijk deze maand doen, maar ik heb hem even uitgesteld, want het moet weer snel. Die komt in januari. Hoe let het album zich omschreeuwen? Voor de eeuwigheid. Allemaal vrolijke, maffe liederen. Aantal nieuwe en een aantal wat ouderen die wat in de vergetelheid zijn geraakt. Voornamelijk solo? Of kun je met een bandplaat nemen? Voornamelijk solo. Een enkel gastmuzikant. Dick Vestdijk speelt nog op nummer viool. De vriendin zingt nog een partijtje mee. Dochterlief nog een keer. En ja, dat is het eigenlijk. Ja. Thuis opgenomen. Dochterlief, maar horen we de nieuwe generatie zeker muziek ontmeidje? Ja, die speelt ook al in een band. Dus 12 jaar in een band en ze zingt heel veel. Ja. Mooi man. Vind je de rest nog plan? Ja, klopt. Vertel. Dick Vestdijk ga ik nog een album maken onder de titel Harlingen. Een soort metafoor voor havensteden. Dus veel met Slauerhof, Vestdijk. Maar dat is voor volgend voorjaar. Nog niet dood dus. Precies. Was hij met de gemoederen een mooi vestje doen? Ja, leuk. Een voorstel? Ik heb een voorstel. Oma Hein is dood. Die is wel der, maar hij net. Nogmaals, we praten straks met de gemoederen en dat festival. Want daarom ga ik Jan Kobus ook uitnodigen met zijn vriend hier. 11 oktober, Neushoorn. Dat wordt een noffelijke, nog niet dood, Jonne, bij deze. Ja. Oma Hein is dood. Oma Hein was nageworden van een vette varkenspoot. Dat ik lag hij buiten kennis en in 2 uur was hij dood. Hij wou juist een hapje nemen toen hij enklaps akelig werd. Van zijn 8e varkenssluifje en zijn 10e bord met erwtensoep. En oma Hein die is erbij, hij ligt in zijn kissie. Maar zijn spaarpot krijgen wij als zijn gedachtenissie. Tante K zat maar te huilen als ze langs zijn konen streek. En ze werd nog veel beroerderd toen ze in zijn soepbord keek. Zuchtend zei ze bij zichzelf, ach die lieve goeie man. Het is toch zonde van de kluiven, want daar heeft hij nou niks meer aan. En oma Hein die is erbij, hij ligt in zijn kissie. Maar zijn spaarpot krijgen wij als een gedachtenissie. Alle neefjes en nichtjes en oma Hein rust zacht. Zo'n droeve spoedig einde had geen een van hen verwacht. En ze riepen door hun tranen, oh nou missen we hem pas. En ze zuchten dat een ome toch zo'n mooie dooie was. En oma Hein die is erbij, hij ligt in zijn kissie. Maar zijn spaarpot krijgen wij als een gedachtenissie. Alle vrienden en bekenden weenden bitter in de kroeg. Grote droeve bittere tranen, bitter nooit genoeg. En ze zuchten, het is ellendig, ja, dat de dood hem heeft gehaald. Maar gelukkig dat hij juist nog de contributie heeft betaald. En oma Hein die is erbij, hij ligt in zijn kissie. Maar zijn spaarpot krijgen wij als een gedachtenissie. Voor de winkels waar hij haalde, was het ook een grote slag. Want geen een van al die klanten knalde zoveel op een dag. En de visboer zuchtte treurig, ja, jammer van de man. Het is weer de tijd van de nieuwe haring. En daar heeft hij nou niks meer aan.
En mijn die is erbij, hij ligt in zijn kissie. Maar zijn spaarpot krijgen wij als een gedachtenissie. En mijn die is erbij, hij ligt in zijn kissie. Maar zijn spaarpot krijgen wij als een gedachtenissie. Het verhaal van Ome Hein, die is daar. Jan Kobus Seuninga, dus gelukkig net. Ja hoor, ik kon er hier net spelen met de gemoederen. Ja, nogmaals, het draait om dit festival. Het Nog Niet Dood Festival in Neushoorn. 11 oktober. Dat wordt een leuke, smeuïge jongen. De zal vast de deer, maar ik het vooral het leven viert worden. Onder andere met deze beide heren van de gemoederen. Ik geloof dat iedereen wel Fries versteert in de oren net. Nou even zo, hoe vier we komen. Welkom. Tim en Arno mag er even bij zitten. Ja, dank u wel. Wat voor vestjes brengen je me eigenlijk? Want dit ben de vestjes, hè? Ja, nou, die vestjes die zijn nog ouder dan Jan Kobus net al probeert te vertellen. Want, dat zegt al heel wat, hè? Oh man, die vestjes zijn allemaal van ver voor mijn geboorte in ieder geval. Ja. Er werden gewoon hele leuke liedjes gemaakt door jongens die 7 dagen per week, 8 uur per dag aan het spelen waren. En dat leverde hele mooie liedjes op. En die vergeten we wel eens. En dat is helemaal niet erg. Maar wij vinden ze leuk om te doen. Ja. En daarmee hoor je muziek in het leven. Hoe kies je die nummers uit? Waar vind je die? YouTube of zo? Of is er een soort songboek van? Ja, dat is wel het internet geweest, inderdaad. De poort tot de oude muziek. En dan kom je, zijn het allemaal Nederlandstalige liedjes of zitten er ook vertaalde nummers bij? Nee, dit zijn eigenlijk wat wij doen. Het zijn eigenlijk allemaal oude Nederlandse swingliedjes. Ja. En nog genoeg van te vinden dus? Heel veel, ja. Het is een onuitputtelijke bron. Hoe zit dat? Ga je een avondje zitten en dan favorieten opschrijven of zo? Of een tekstpakje of zo? Ja, ik vind het ook leuk, hè. Dus je gaat luisteren en je ontdekt wat meer. Je zoekt wat dingen uit en dan kom je weer bij een andere artiest uit en een ander ding. En dan, toen kwam ik erachter dat Arno dezelfde passie heeft. En dan kreeg ik van hem weer een berg met muziek. En zo gaat dat een beetje. Wat ene komt. Hoe lang speel je trouwens al? Accordeon sinds mijn 20ste. Ja, dat is een half jaar geleden. Ik wou net zeggen, ga niet naar je leeftijd vragen. Hoe lang spelen ze toe al? Ja, vanaf Maagsten. Ja, van Varoerter. Ja. Dat ging van kwaad tot erger. Nee, maar dat is een heel proces dus. Zoeken, leuke dingen ontdekken, mooie verhalen. Dus. Maar dat is de leukste dingen gaan over verhalen. Dus en levensverhalen. Niks moois dan mooie verhalen zoeken, ja. Zoals Ome Hein. Nou ja, het is prachtig dat hij dood is, want anders hadden we geen verhaal. Dus we moeten vooral niet vergeten dat sommige dingen die slecht aflopen eigenlijk altijd een beter verhaal hebben dan de dingen die goed gaan. Is dat een beetje de twist in die nummers vaak, toch? Het levenslied, de drama. Ja, bij voorkeur. Ja, nou, we hebben een nummertje over iemand die een huis zoekt. Geschreven in de jaren 50, toen er een woningcrisis was. En die reflecteerde een beetje op de jaren 30, toen er ook een woningcrisis was. En nu is er weer een woningcrisis. En tussendoor is er ook ergens een woningcrisis geweest. Dus je moet het ook allemaal een beetje in perspectief zien om te blijven lachen, denk ik. Ja, toch, nou, dat moeten we uiteindelijk ook blijven doen. Treden jullie vaak op? Zijn jullie vaak op pad? Nou, veel te weinig. Okay. Ja hoor, belt u maar. We hebben nog telefoonnummer en zo, komt allemaal straks in beeld. De gemoederen, zie ik het even op. Ja. Nee, wat is er belangstelling voor dit soort liedjes? Op sommige plekken wel. Er is zo nu en dan belangstelling voor ons. Dat er muziek gemaakt wordt en dat er een fan met een baard langskomt. En dan krijgen ze dit soort liedjes. Hebben ze mooi pech als ze iets anders wilden. Ja, ik vind het fantastisch. Wat dat betreft. Dank u wel. En nog niet dood dus? Blijkbaar, ja. Nou, ik loop de goede kant op. Dus het zal vanzelf goed komen, denk ik. Ja. Het gaat een beetje op en neer, heb ik dat idee. Hè? De belangstelling voor oude liedjes, de oude manier van muziek maken. Vaak heel sfeervol wat dat betreft natuurlijk. Maar dat merk je ook. Pikt de jeugd het weer wat op of niet? Wat is je indruk? Ik heb het nog niet gevraagd aan alle jeugd. Maar het is wel zo natuurlijk dat iedereen heeft toegang met 3 klikken tot alle muziek van de wereld. Dus dat maakt het wel heel makkelijk natuurlijk om van alles te ontdekken. Ja. Dus dat lijkt me wel. Geen idee. Vertel even over die maandagavond in Utrecht. Oh, de maandagavond. Ja, we doen elke eerste maandagavond. Doen we bij de kroeg bij mij om de hoek, het oude pothuis. Daar spelen wij ook allemaal oude troep. En er zitten allemaal jonge mensen in het publiek. En die hebben allemaal een topavond. En iedereen is aan het swingen. En leuke muziek is leuke muziek.
En beter dan Instagram, bij deze. Ginny Neushoorn, komt deze beide heren zien. De gemoederen zullen dus ook optreden tegen met Jan Kobe Seuninger. Nou, dat nummer hebben we al even correct. Jet zet nog een nummer live in de studio. En nogmaals, nog niet dood, je. Echt net. Nee. Ik heb maling aan geld om gelukkig te zijn. Zing graag een wijsje met een meisje in de maneschijn. Ik heb maling aan geld. Ik verlang slechts naar jou. Toen zeg nou ja, mijn lief, dan worden we man en vrouw. De zorgen voor morgen die wegen het meest. Als je zo samen eens uit bent geweest. Je wilt zo graag trouwen, maar geld is er niet. Dus zing je alleen maar dit lied. Ik heb maling aan geld om gelukkig te zijn. Zing graag een wijsje met een meisje in de maneschijn. Ik heb maling aan geld. Ik verlang slechts naar jou. Toe zeg nou ja, mijn lief, dan worden we man en vrouw. Heel goed hoor, Tim. Ja, toch? Zo. Met al die kortingen die eraan zitten te komen, die verhogingen overal op. Nou, muzikanten gaan het er niet makkelijk op krijgen. Dan weet u dat vast. Vandaar dit liedje, geschreven al voor de oorlog, toen ze het ook nog niet makkelijk hadden. Oh ja, welke oorlog is nu de vraag? Dat laten we allemaal in het midden. We houden ons bij de simpele waarheid dat zonder geld er ook nog wel wat leuks te beleven valt. Ik ga het hem inzetten, Tim. Daar komt hij. En heb je geen geld, dat komt ook wel weer goed. Je gaat naar de fiscus met een vrolijke snoet. De ambtenaar zegt, oh, betaal je weer niet. Dan zingen we samen dit lied. Ik heb maling aan geld om gelukkig te zijn. Zing graag een wijsje met een meisje in de maneschijn. Ik heb maling aan geld. Ik verlang slechts naar jou. Toe zeg nou ja, mijn lief, dan worden we man en vrouw. Toe zeg nou ja, mijn lief, dan worden we man en vrouw. Eventueel andere vormen van samen zijn keur ik ook goed eigenlijk. Vrouw en vrouw vind ik prima. Man en man is ook allemaal goed. Als je niet precies weet waar ik zit, hoe je bent, het is allemaal goed. Gewoon, ga gezellig samen iets doen, jongens. Kom op, laten we het leuk houden. Ja, toch? Ja, Tim? Zo. En zo is dat. De gemoederen, Joet, de gast dus in deze aflevering van Noorderwien Live. Het Oosterkrijn bij dit festival. Nog niet dood. Jan Kobe Seuninger, zoals ze nog even een noemer live hier doen. En dat is een mooi feestje natuurlijk. Pak de agenda erbij en dan pak dan vooral de data over dus. 12 en 13 oktober er maar even bij. Maar er kan nog volle meer voor je te doen. Op een bank 3 gasten. En dat had alles te krijgen met een platenbeurs en een jubileumfeestje wat betreft metalmuziek. Marcus, Tama, Jetse, mooi om de binnenman. Tama, hoe is het met jou, jongen? Beginnen met jou. Ja, best. Had dan even een stel zwiergewicht op de bank, hè? Dat dacht ik, hè? Wat voor een game, joh. En draai je meer metal-liefhebbers? Ik nog, ja. Ja, absoluut. Ja. Wat is die favoriete metalmuziek, Tama? All times? Ja. Iron Maiden. Insomnium. Oké. Ja, en jij? Darkthrone. Oké. En daar is
ooit net mij begon, denk ik wel. Nee, ik ben met Iron Maiden begaan. Begon het, ja? Ja, 8 jaar. Dus ja, jonkje van 8. En LP weer van de broer of zo? Of van de Nee, broer? u heet hier hem te lien van Ian. Nee. En Somewhere in Time, ik werd het nog krijgt en ik gerde die klanken en ik ben wat verkocht. Ja, hè? Dus een liedse metalhead wie geboren toen. Ja, een broer leefde van de metal is bij Maiden begon. Hoe ging dat bij jou, Marcus? Ja, ik met mijn Iron Maiden. Ja, hè? Ja. Hadden we een cassettebandje of nee, een playback optredentje op een leren squallen met Radboud van 1 Cursus in de Menta. Okay. Ja, nou, die hebben we hier laatst nog gewoon. In Verborg, maar een hartstikke leuk festival. Ja, Tamer, die eerste plaat, LP, wie het eerste cassettebandje, wat wie het eigenlijk? Mijn allereerste keer plaat? Ja? Nou, dat was ik eigenlijk net. Dat zijn ABBA. ABBA? Ja. Maar toen ik een eerste seizoen. Ja, correct. Want ik kom natuurlijk uit een gezin waar ik de jongste van weer. En ik kreeg van mijn broers en zus kreeg ik altijd de plaatjes en de singeltjes werd ze niks onvonden. Dus dat kreeg ik dan. En ik dus de pick-up, de eerste pick-up kreeg ik dan van hun. En later dus de eerste draaitafels. Maar ja, toen op een gegeven moment toen kochten ze een keer een hitkrantje. En daar is hier in één keer naar Black Sabbath in en Iron Maiden. En ja, zo groeide dat natuurlijk. En dan kwam ik gewoon de eerste LP van Iron Maiden en later Motorhead. En Motorhead, ik geweldig lochenpop, die jaren 80, die eerste, hè, met jouw noemen ze erop. Dead Man Tell No Tales, dat was mijn eerste Motorhead plaat. Ja. Goed, de reden dat ik erop begin is dat we beide aan het combineren. Toen komt mijn platenbeurs hoor, maar de microfoon iets tegen de beide Ja, doe even. daar ben denk ik nog een Product Maiden platen wordt te krijgen. Absoluut, ja. En de horekant is, en de beide boetes te heren, en dat had je met mij te krijgen, is het RTV Metal Café Jubileum. Waar is er mee begonnen? Of ben je er beide mee begonnen? Hoe zit het verhaal eigenlijk? Ik ben er maar begonnen. Waarom eigenlijk? Wat wie de oorlering? Dat wie, wat mij betreft, kon er wel een metalprogramma op regionale radio komen. Ben ik helemaal mee eens. Ja, dat is bij RTV Noord. Dus ik we hier al een rockprogramma, Rock and Air. Ja, dat is toen ophouden. En ik zei, ja, dan wil ik later toch wel wat verder. Ik zei, nou, dan kunnen we wel een metalprogramma hebben. Dus dat we praten met de heren, dat wie akkoord. En zo is dat 2000 begonnen, 6 oktober. En je knipt er met pikken met regen en dan ben je 4 verder, hè? Dat gaat hard. Ja, ik get erop, hè? Ja. Maar is alles draaien, hè? Ja, nou, we lezen zelf wel wat censuur op. Waar leidt de grens? De grens leidt hem toch wel bij de hele expliciete teksten... wat politiek en religie en die dingen hoor. Ja, maar het neutraal blijven, om het zo maar zo te doen. doen. Het is neutraal mogelijk. En een beetje fatsoenlijk. De fjouwe letter ontkom je net altijd aan. Nee. Maar het is, we willen net een bepaalde boodschap hebben dan de muziek zelf. Wat is de rolverdeling een beetje? Jets? Waar zit je de plaat nu? Of doe je dat met z'n allen? Ja, dat doen we eigenlijk met z'n beiden. Ja, met je twaan, met je we gewoon wekelijks een lijst. Besturen gewoon wat noemen zingen. Nou, en dat wordt het dan. Ja, hoeveel platen is meestal kwijt? Ja, het verschilt natuurlijk wel lengte. Per uur ongeveer 12. Ja, soms. Over 12. En maar wat bij verteld worden natuurlijk. Ja, nou ja. Maakt het ook verschil natuurlijk waar ze dan voor zitten haast. Ja, dat maakt het sowieso. Ja, gewoon meestal die hele verhaal. Wat daar Oosterhaven bezitten gaan, dan kunnen we met draaien draaien. Ik wil betellen, hè? Mooi, hoor. Nee, maar zij is het ongeveer wel, hè? Gewoon neutrale uitzending is de, ja, noem ik eens al. En het is maar krijgt, ja, hoeveel naaien noemen ze haaien. En die je gewoon promoten willen. Nou ja, daar mag je natuurlijk even wat over vertellen vanzelf. Ja, logisch. En je bestelt via weer, maar je krijgt reacties. Je hebt wel het idee dat er behoefte aan is, zo'n programma? Ja, dat denk ik wel. Het is ook hartstikke leuk zelf te meidje, leef eerlijk wijzen. Ja, ik moet het als lieds jonkje woed het eigenlijk al. Het was voor mij gewoon een droom die gewoon uitkwam. Het was een heel lang. Dus, mooi toch? Ja, echt, ja. Ik doe het ook met hele prettig plezier. Ja, wanneer wordt het stuurt? Hij vast in, ben er herhaling? Van zo'n tot njochen bij RTV Noord. En dat kun je de hele week beluisteren via uitzending gemist. Ja, correct, ja. Van RTV Noord zelf. Ja. En doe je met verzoekjes en dat soort dingen? Ja, ik kan steken verzoekjes bij u. Nou, dat verandert. Je werkt al ja, maar 4 uur een Facebookpagina. Dan krijg je bijvoorbeeld een plaatsje vrije. Die is graag ja, dat worst. Goed. 4 uur onderwijs en dan moet er een feestje komen dus. Ja. Wat dan zit je hem hier, vertel hem, wat ben je van doel? Wat gaat er gebeuren? Wat voor feest wordt het? Jubileumfeest. 4 RTV Metal Café. Met hapjes en drankjes en in een krinkje zitten? Of nee, je bent het beste man, hè? Tuurlijk. Ja, we hadden Sub-Zero te spelen. En dat is vette
trash hardcore. Het is van dat is lekkere death mengelmoes. metal, groove metal, hardcore, dat erachter. En hier van de oudste metalbands van Friesland. Ja, 25 hier. Ze mist hier 25 hier. School dus. Echt old school. Ferdinand eerder Peri Rambi kwam, ex-D Mayon. Die gaat echt aan een sloopkogel, gaat er over het podium. Dat is machtig om te zien. Ja. Die kreeg het wel aardig aan de gang. Ja, zeker weten. Nou, en dravig. Dan gaan we dravig inderdaad. Die komen uit uw eigen regio. De black metal sensatie van Friesland Ja, eigenlijk. goeie band, hè? De Frieske black Zeker metal weten. storm. Echt nog Friestalig, hè? Ja. Dat het zie je niet verliezen net door het te voorspel. Want zij dat ben net nog- de enige, hè? Stoffen Komskort haast nog. Nou, en ik heb de laatste... Ja, daar ben je wel meer. Ja, Tjuster had ik nog. Kjeld en Arnaris, die ben ik in het Friesjeburg. Is toch fantastisch? Ja, tuurlijk. voor 15 jaar waarom van het bloed wat bij Twarens PN'noemers en bij de kast PN'noemers. Maar dat is oorsleen naar de metal. Het wordt het soms even, maar dan komt de metal er komt er al wel onder, ja. Dat hakt er mooi in. Klinkt echt heel goed. Ja. Nou, dravig dus echt. Ja. En daarna de sensatie van Friesland natuurlijk, Bildstar. Ja, dat is te gek, hè? Ja, we zijn heel blij dat we hun strekken. Nou ja, hoe Iron Maiden sprutsen, in die sfeer zit het natuurlijk. Ja, oude Judas Priest. Ja. De White Snake van Friesland. Echt wel. Ja, echt van meidje. Maar dat gaat sowieso een hele grote Deep Purple. Ja, invloed. dat is echt oldschool hardrock. Ja, en op hoog niveau. Ik ben heel pro de goeie mensen uit de metal die zich op een goede manier mee bemoeien. Dus dan ben ik leuke jongens. En ben toffe gasten, toch? Ja, en er ben mensen die bemoeien hun ermee. En die mensen gaan best wel verstand van muziek in Friesland. En ik weet ik wel de routes te vinden van die band. Dus dit is een aanvulling van Friesland. Nou, maar zij weer aan ik wel grut aan. Absoluut. Ja. Dan wordt het nooit weer wat hier in Friesland. Nee. Goed, en dat in een wedstrijd werd ooit, nou ja, neem ze maar even, Metallica. Ja, Metallica spelen. Hè? Ja, klopt, ja. Toen is het 60. En toen is het 60, ja. Maar ik, de beste Nederlandse hardrocks, Bodine, Sad Iron, alles had gespeeld. Vortex, dat ben toch wel bands die het van mijn jeugd vrij stevig in. 12 oktober, hoe laat, waar, entree, ben er gehaktbal, 6 8 uur in het Badhoes, Sportlonen, 2 A of B, dat wil ik al waren, maar het is dan wel. 8 uur gaat het waren niet open en dan ga ik er een lichte actie bij, want de entree is €15. Maar als je nou trouw of jaar door bent, voordat de eerste band begint, kost van tientje binnen. €4 korting. Alsjeblieft, dan ben we 2 bekertjes drinken. Zaterdag, 12 oktober, begin daarheen. Net stenen, maar daarheen succes. Een mooi feestje, sowieso. Tof programma. Mooi dat er metal is. Echt op de radio bij de lokale omroep in dit geval. En toffe bands, ja. Nou, blijf even zitten, jongens, want wij moeten nog even door de dijzenij. Maar een lichte kater, maar eerst maar even een koffie. Dan is het mooi naar de platenbeurs. Ja, zeker. Ja. En dat had ik gelijk, want er is een brood koffie te krijgen. Dus dat had en dan lekker door de platen sneuven. Een volle bak. En waar zijn we het horen dit keer? Zalen en zo, dat hebben we nog al een paar keer. Hè, want Skaal en Skaaf, dat ken helaas niet meer. Nee. Maar we hadden al verschillende keren in de zaal en zo. Bij BJ hadden we het nou. En dat is een prachtig plakje. En ik mij voor de standhouders is het mooi met laden en lossen. En het parkeren is net een crime. Want in de binnenstad natuurlijk is het parkeren in Limburg een drama. Dus hier is dat nou prachtig mooi regel al, ja. Platen en cd's? Platen, cd's, merchandise. Hoe verhoudt zich dat zien we op zo'n beurs? Nou, is het een beetje 50-50? Of toch nog hoe wij onwagend Het is vaak wel wat moeilijk, ja, want er bepaalde gedeeltes van Nederland. Hè, want die standhouders komen uit internationaal. Er zitten Duitsers bij en Grenslanders. En dat vind ik grapje. En, maar dat is een beetje apart. Oerwestkomsten die in cd's wat meer door is platen wat meer. En als bijvoorbeeld in Duitsland komt, daar is het bij. Dat maakt het al niks uit. Die Duitsers keer je alles. Ja. Maar platen is hier in Noorden wel heel heftig, hè? Ja, mooi man. Ja, nou ja, we hier kijken op Beeldstar. Alles brengt zijn Beeldstar voor alles op vinyl uit. Ja, voor direct. Ja. Gaat het om old school spul wat hij verkocht wordt? Of toch gewoon alles, de nieuwe releases ik al in Doe kerst daar sowieso alles vinden, maar de meesten keer ik van alles. Het is van Nederlandstalig, hè, en tot en mij de zwaarste metal kerst hij sowieso krijgen. Ja. Maar dat is er ik, de meesten horen daar ik van. Ja. En meestal ben ik ook bereid om daar wat voor betalen. Ja, en het is het zweek met z'n allen in die bakken om klauwen. Dus dat is een leuke ridder. En dan komt er eigenlijk met altijd dezelfde mensen die het inkomst. Ja, Lies Wereldje. Het is een heel iets wereldje, ja. Door de eerste het verkeer zelf weg? Of als ik helemaal geen zin hoor. Te druk met de koffie? Praten, hè? Ik praat met de meeste jongen. Nee, en wie is wel in een LP die weegt niks, maar als een krat LP is, dan had ik gauw les aan de rij. Ja, dat kan ik je vertellen. Ja, nee, ik ben wat dat betreft ben ik lui donder, dat wist. Ja.
Waar precies nog even? Hoe laat? Kalverdikje, nummer weet ik net. Nee, maar Kellerdikje. A, B, C, D. Ja. Ergens. Ja. En dat kan gewoon komen. En maar bij zijn intrede betalen hoe dat net? Ja, €4 helaas. Want wie had natuurlijk zaalhuur. Ja, nee, dat snap ik. Maar daarom dat even. net oors. Ja, maar dat is gewoon... Maar je had het gezellig gekregen gratis. Ja. En dan kunnen we pint worden, dus wat dat betreft... Ja, dan kan ik een beetje pint worden. Net overal. Nee. Net stenen maar erin. Juist. Leuk, man. Willem, dank u wel. De 12e. Het feestje. Op een Westrein. Ik zou zeggen, hoteltje pakken en dan door de reis naar de platenbeurs. Daar kunnen we al die mooie Iron Maiden platen krijgen, wat dan ook in ieder geval. Jongens, dank u wel. Succes. En wij gaan weer terug naar live muziek. Ja, we komen weer weer om bij dat Orenfestival. Dat is dan weer de 11e in Neushoorn hier in Ljouwt. Jan Kobus Seuninga. En zien Nog Niet Dood Festival. Mocht het mij toch eens gebeuren, verwacht het niet, maar je weet het nooit. Heb ik nog wat nuttige plannetjes als ik eenmaal word verstrooid. Als het fijnste zand vlieg ik door luchten op en heen en weer. Onnavolgbaar, maar toch duidelijk onderdeel van het luchtverkeer. Vrolijk zweef ik naar een ieder die mij eenmaal heeft gekwetst. Ja, ik strooi mij in hun ogen, kwellend met mijn asrest. Zie ze wrijven in de ogen, oog om oog, tand om tand. Dachten zeker te ontsnappen aan degene die is verbrand. O ontrouwe ex-geliefde, jij gaat ook nog voor de bijl. Ik kom bij je in je bedje, naderend onheil. Ik zie haar draaien, kreunen, zuchten in mijn leven na de dood. In mijn as gevulde bedje knuffel ik haar dan lekker rood. Ja, gij allen hier beneden, wacht maar tot ik van u ga. Los van zeden en conventies sla ik toe, straf het kwaad. Ik overzie al uw zonden, u die mij heeft afgebrand. Dacht u werkelijk te ontsnappen, lang leven de verstrooide in veel trant. Bloedfantastisch. Jan Kobus Seuninga. Met al zijn ervaringen hier in de studio bezig te zien. Hij doet straks nog een nummer trouwens. Had alles te krijgen bij dat festival. Nog niet dood dus. 11 oktober. Zo, dan kunnen we mooi even dat weekend nog even bespreken. Het komend weekend. Want de dijzenij, dan is er dat feestje. Badhoes. De Westrein. Metal dus. Had alles te krijgen. Met 4-wierige bestaan van een fantastisch metalprogramma bij de lokale omroep. En dan de dijzenij. Ik zeg het maar even. Satama vertelde mij een platenbeurs hier in Ljouwt. Nou, als dat net genoeg druk te oplevert, dan weet ik het ook net meer. Goed, dat weer de evenementen. Dit is natuurlijk een fantastische bundel. Die is gewoon te verkrijgen. Gabrielle Terpstra, mijn mooie Friestalige gedichten. Zij doet er nog in voor u. Net nadat ik zijn ha dat dit Noorderwien weer. Nijwieken ben we te weer. En wat mij onbelangrijk, graag goed Nijwieken met Noorderwien live. Wilst weer het barbecuen binnen, draaft de beurjongen voort. Hieraast staat er hem zelfs op in je sil. Zijn jonge stem slacht oer. Het jonkje in hem wil jaard worden. De gewoonste zaak van een vrouw, zei de buurvrouw. Kevin wengt al jaren net met thuis, maar in de opvang op de hoeken van de Willem Loré. Suks Bart alleenig als het wier heel min mij hem lieket. Borman leidt nog eens 4 frikandellen op de barbecue. Zijn lichaam beweegt en zit strak. In dit gezin had Eltsen niet een ADHD, zei er. Soms jatte de medicatie van zijn zoon die als straf krijgt voor het kwijtrijden van de Ritalin. De jongste heet Thomas. Hij bort het in het deprimerende decor dat we hier zitten. Op stwollen uit huis om de barbecue heen. Op strutten staan fietsen en een lieds fietske van Cars. Stoepkriet, mijn hoen, tubes mayo, ketchup, botskot, vieze borden, bierflesjes, lege sigarettenpakjes. Wilstertje een parkeerde auto op fiets, raaster. Thomas ook ADHD. Thomas mag maar op bed, zei de buurvrouw. Borman brengt hem naar de sleepkamer. Het is warm. Nog een hele tijd klinkt zijn razen en goelen troch het ierbesteen Ruud. Nemen had eeg voor het lietse jonkje, maar nemen ze meer voor de frikandellen. Korfbal. Korfbal, een liedje over korfbal. Dat valt niet mee, nee. Wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden.
z'n allen door het goed gemaaide gras. Ik schat de lengte op 5 centimeter, wat heel acceptabel was. Maar als ik mij niet vergis, speelden we ook in de zaal, wat niet geheel verwonderlijk was. In verband met het klimaat, de vloer was niet bedekt met gras, hoewel het wel een groene was. Had men dit bewust gedaan, kleefde hier een visie aan. Een liedje over korfbal. Dat valt niet mee, nee. Wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. De beginselen van de grond zijn hiermee wel geduid, maar oppervlak en lijnenspel nog even tot besluit. Binnen is het veld 2/3 van het buitenveld. 1 lijn er doorheen, 4 bij langs, hier dus bij is gemeld. Deze informatie is verkregen uit een heuse bron, zo ziet u maar, het valt niet mee. Zonder korfballexicon, een liedje over korfbal. Dat valt niet mee, nee. Wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. Nu ik geraadpleegd heb, ga ik er ook mijn mond mee door. Het is een sport met 1 bal die als men scoren wil, heb ik gehoord, de bal van bovenaf door een korf moet hebben gegooid. Nou moet, het is verstandig, anders wint men nooit. Die korf hangt wel aan een paal van 3,5 meter hoog. Beetje flauw misschien, maar daarom gooit men dan ook in een boog een liedje over korfbal. Dat valt niet mee, nee. Wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. De laatste informatie die ik hier nog met u deel gaat over 16 mensen in het veld, maar die zijn geen geheel. 8 mannen en 8 vrouwen beoefenen het spel. Meestal enthousiast en fanatiek tot aan de laatste tel. Maar dan komt nog het allermooiste van gemengde sport. Samen lekker douchen, deur op slot. En niet te kort,